vende in ons programma, met conversar com pessoas que seu nome está hobby conhecido, zona hobby, tem periodismo na cursão de Dreyer. Hobby ne conhecer, está escrever of trapa diferente meios de comunicação, tanto de cursão como de Holanda. Que vai nós temos visita importante ao no estúdio DEC, nós fazemos o programa na holandês papimento, mas a mitad se pergunta no papimento. Anto, o contexto no holandês, enviar também por vai papimento para saco, vai integrar a comunidade antiana. Dentro do programa, obviamente, também back na passado de evitado, quinta DEC, não é DEC nasce. Wie was je vader, wie was je moeder? Want era Raymond Sapuntra, tante S Sapuntra. Primeiro, me quer danki para invitar-me. Então, o stoel que hopi hende famoso, Sinta. Então, ja, me hopi blij. Boy a invitar-me. Mijn papa en mijn mama, mijn vader was een dominee in de protestantse kerk. En ging al heel vroeg voor de zending werken. Dus hij was in Afrika, in Indonesië. Hij is in 1918 geboren en helaas in 2003 overleden. Maar al zijn kinderen zijn eigenlijk dominee geworden. Ook al ben ik geen dominee, maar als journalist mag ik mijzelf ook. Je wil een boodschap, maar je wil een boodschap uitsturen. Mijn moeder was de eerste feministe in Nederland, zeg ik even erbij. Toen zij trouwde met mijn vader, zei ze: er staat in de Bijbel dat ik jou moet dienen. Haal je niks in je hoofd, zei ze tegen mijn vader. Mijn moeder heeft mij gevormd tot een kritische wereldburger. Zij is helaas overleden in 2016. Alle twee komen uit het noorden van Nederland, Friesland. Dus ik ben met een andere taal opgegroeid dan het Nederlands. Ja, maar die Friese taal, is dat wel echt een taal? Is echt een taal. Erkend als een taal? Is erkend ook als een taal. Ik denk dat het Papiaments moet volgen op het Fries als derde taal in het Koninkrijk. Hoewel Engels misschien ook een taal is vanwege de bovenwinden, dat weet ik eigenlijk niet precies. Maar nee, het Fries is een echte taal. Ik kan het prima verstaan, maar ik kan het moeilijker praten. En dat is eigenlijk met Papiaments ook zo. Ik praat wel Papiaments in de straat en ik doe alles in het Papiaments. Pero oramita papia riba cos politico, of cos die maatschappij, nos comunidad, y mester cambio mi pensamiento de palabra nang, het is un tiki más difícil para mí. Pero Friese parse alemán un tiki, no? Entende? Más que Inglaterra. Het is meer op het Engels. Als ik bijvoorbeeld zeg butterbreien en green het cheese, is boterbrood en groene kaas. Wanneer ik zeggen kan, wie dat niet zeggen kan, is gewoon oprechte Fries. Is geen oprechte Fries. Op scholen daar in Friesland wordt onderwijs in Fries gegeven? Ja, instructietaal is Fries. En Nederlands is een tweede taal die niet als vak wordt gegeven, maar ook als instructie. Omdat de Fries heel goed beseft dat als de moedertaal Fries blijft en er komt geen tweede taal bij als echte taal, niet als vak. We leren Frans, we leren Duits. Dan kom je in de wereld niet ver, want er zijn maar weinig mensen die Fries spreken. Dus je hebt tweetalige instructie. Maar Fries is wel de taal waarmee je op de middelbare of de lagere school en de kleuterschool begint. Dus wij kunnen het ook doen met het Papiaments, toch? Nou, het is een interessant onderwerp. Als je praat over het Papiaments, er is natuurlijk een verschuiving geweest op Curaçao in ieder geval. Dat zal hier ook wel zijn geweest. Van Nederlands als taal in het middelbaar onderwijs, dat is nu nog steeds zo op de SGB, naar meer Papiaments. Ik weet niet of je dat in je eigen vak wel eens merkt, maar als ik mensen interview tussen 5 en 25, dan kan ik dat soms niet meer in het Nederlands doen. Terwijl de generatie van 25 tot 40, 45, soms 50, dat gaat zonder problemen. En dan heb je de oudere generatie die het weer wat moeilijker heeft. Maar dat komt omdat vroeger de mannen gingen werken en de vrouwen bleven thuis. Dus mijn schoonmoeder, die spreekt alleen maar Papiaments. Die spreekt geen Nederlands. Terwijl haar kinderen allemaal vloeiend Nederlands spreken en hun kleinkinderen spreken weer minder goed Papiaments. Oké, over je vader, dominee, in missies geweest in buiten Nederland. Ja. Ben je ook mee geweest? Nee, nooit. Het was, mijn moeder wilde niet. En mijn vader ging dus
als secretaris was hij van de zending, ging hij als een soort consultant langs allerlei zendingsprojecten. Dus hij was dan soms 7, 8, 9 weken weg en dan kwam hij weer terug. En zo ging hij altijd weg. Op mijn school was een klein leeftijdsgenootje die zei tegen mij: hoe ben jij eigenlijk ter wereld gekomen? Want je vader is er nooit. Dat hoor je maar misschien. Precies. Dus, maar hij was wel vaak weg. En dat reizen heb ik wel van hem overgenomen. Ik ben al vanaf 1984 eigenlijk weg uit Nederland. Ja. Dus dat hoop je aan jou. Maar in religion is het ding, protestant. Ben je gelovig? Het is voor mij moeilijk. Ik ben niet ongelovig, maar ik ben ook geen... Ik denk dat onze lieve Heer, als ik aan de hemelpoort sta, wel zegt: we gaan nog wat bijlesjes doen. Want het is niet helemaal goed gegaan in jouw leven. Hè? Ja. Maar ik heb wel een enorme religieuze kennis. En mijn hart voelt ook wel religieus. Je gaat niet naar de protestantse kerk? Ik ga vaak naar de katholieke kerk, omdat mijn partner katholiek is. En ik katholiek natuurlijk veel gezelliger vind. Protestant is een beetje ongezellig, hoor. Dan mag je soms niet blij zijn voor de bloemen. Terwijl in de katholieke kerk mag je altijd blij zijn. Ja, de katholieke kerk is ook een kerk van rituelen en zo. Ja, en daar hou ik van. Rituelen geven een omslag weer in je denken. En ik vind de katholieke kerk dan heel erg aangenaam. Maar de katholieke kerk heeft ook zijn donkere kantjes. En daar sta ik dan wel heel kritisch tegenover. Ja, bijvoorbeeld. Nou, bijvoorbeeld... Niet in de doctrine. Gewoon wat er gebeurd is. Met, Nou, de houding van de katholieke kerk tegenover homoseksualiteit vind ik niet snappen. Ik snap het niet als je weet hoe de Bijbel geschreven is. Ik hoef geen beroep op de Bijbelversen te doen, maar ik geloof sterk in het feit dat ieder mens op zijn eigen manier ruimte moet krijgen om te zijn wie hij wil zijn. En er zijn natuurlijk kaders die ons als mensen, omdat we met elkaar samen moeten leven, die we voor elkaar scheppen. Maar als je weet dat onze lieve Heer, als je weet dat Jezus de Farizeeërs en de tollenaren opzocht en met hen at. Ja. En wij als christenen in deze samenleving niet met homoseksuelen om willen gaan, dan snap ik dat niet. Er is toch een verschil tussen die homoseksuelen en die, hoe noemen we dat, tollenaars? Tollenaren en Farizeeërs. Uiteraard zijn er verschillen, maar niet in de zin dat in de Bijbel de Farizeeërs en de tollenaren worden benoemd als zondaren. En de doctrine van de discipelen ook was van: waarom gaat u, dat zeiden ze dan tegen Jezus, om met mensen die zondig zijn? Nou is ieder mens zondig, maar de zondaren, waarom ga je daarmee om? Maar in onze maatschappij zegt zelfs de katholieke kerk, hoewel de nieuwe paus wat vrolijker is, je mag niet met homoseksuelen, je moet die mensen uitsluiten. En uitsluiting, je bent geboren als mens, niemand in deze wereld mag uitgesloten worden. Ook niet vanwege je gedrag. Is mijn overtuiging. En aan de andere kant zijn die priesters, katholieke priesters, ook goed bezig met kleine kinderen en zo. Dat is toch, De katholieke kerk vormt natuurlijk een enorme belangrijke component in onze maatschappij bij elkaar houden. Ja. En dat doet elke religie op zijn of haar manier. En de katholieke kerk is hier de grootste in deze contraien van de wereld. Was ook enorm belangrijk voor de ontwikkeling van Curaçao zelf en Bonaire. Ja. Dus je moet dat niet wegschuiven als onbelangrijk. Nee, ik denk dat het heel belangrijk is. Alleen als de pastoor komt om een nieuw kerkgebouw of een nieuw postkantoor in te zegenen, dan heb ik zoiets van: nou ja, dat hoeft voor mij niet. Je bent uiteindelijk ook als pastoor maar mens. Je ging naar school daar in Nederland, was je een goede leerling? Ik heb 8 jaar lang over mijn middelbare school gedaan, terwijl dat in 6 jaar moet. Ik was vooral bezig met andere dingen dan leren. Ik werd voorzitter van de leerlingenvereniging. Ik heb een leerlingenraad opgericht om de belangen van leerlingen tegenover de schoolleiding te verdedigen. Ik heb heel vaak in de hoek gestaan. Heel veel strafwerk moeten schrijven. Was je een brave jongen dus? Ik was geen brave jongen. Of althans, ik kom uit een gezin van 7 kinderen. En als je iemand als zwarte schaap wil benoemen, dan was ik dat. Ik ben van een drieling.
Dus ik heb nog een broer en een zus die net zo oud zijn als ik. Ja, wonder. Ja, ik weet niet hoe het is om... Lijken jullie op... Nee, we lijken niet op elkaar. Maar mijn broer die is hoofd van de terrorismebestrijding in Nederland. En mijn zus die is verpleegkundige in alle delen van de wereld geweest. En jij bent een beetje terrorist. We hebben... Dat is leuk dat je dat vraagt, want ik weet niet of je nog weet, in de jaren 80 in Nederland waren er rellen toen de paus op bezoek kwam. En ik was geen demonstrant, ik was toen al fotograaf, maar ik had wel sympathie voor de demonstranten. En ik stond op een gegeven moment onder de brug in Utrecht en achter mij al die demonstranten en voor mij stond mijn broer. Met zijn helm en zijn wapenschild om terug te slaan. Dus toen heb ik hem in de ogen aangekeken, maar toen waren we broers hoor. Dus hij heeft mij laten gaan. Maar, Dat is apart, hè? ja. Maar goed, we hadden een groot gezin. En mijn broer en zus die, zijn hun eigen weg gegaan. Ik ben mijn eigen weg gegaan. Maar ik was wel als drieling altijd de stoutste. En ook al was ik het niet, dan lieten mijn ouders wel merken dat ik de stoutste was. Als mijn broer een ruit in had gegooid, dan was jij dat. Dan werd er gezegd, de drieling heeft een ruit ingegooid. En dan zat ik mijn Suske en Wiske te lezen. Hé, wat heb ik nou weer gedaan? Maar dan op een of andere manier wist iedereen te draaien dat ik het had gedaan. Wat ze vaak zeiden, Hans heeft het verzonnen. Mijn broer heet Hans. Hans heeft het verzonnen en Dick heeft het uitgevoerd. Dus je kent Tante Sidonia, Lambiek, Ja. Suske en Wiske. Ik heb toevallig in jouw archief een hele serie Suske en Wiskes gezien. En dat is eentje op Curaçao, hè? Ah, ja? Ja, Curaçao dossier geloof ik. Oké, een aparte uitgave, ook voor Bonaire. Ja, dat kon je kwijten. Oké. Crimson is hier op Bonaire geweest, hoor. Dus en Aruba. Ik moet je zeggen dat ik de meeste strips niet meer lees, maar, dus dit wist ik niet. Maar, die schrijver, die Paul Gifts, die was op Bonaire een paar keer. En toen heeft hij, en dan zie je ook gebouwen voor Bonaire in het boek Crimson. Maar we hebben wel een papiamenstalige kuifje. Ja. Dat moet ik, Wie heeft dat vertaald? Dat heb ik gedaan. Nou, zie je. Ik zal kijken of ik nog eentje heb Oké, voor jou. dat zou ik mooi vinden. Dat is een collector's item. Na je schooltijd, Ja. wat ging je doen? Ik ben eerst een jaar door Afrika gaan reizen. Omdat ik had 8 jaar over mijn middelbare school gedaan en ik had geen zin meer om weer te gaan leren. Dus ik ben door Afrika gaan reizen. En na een jaar heb ik besloten om antropologie te gaan studeren. Je hebt dus geld om te reizen. Niet zoveel als nu, maar ik had wel wat gespaard en gewerkt. Ik werkte destijds, al tijdens mijn schoolperiode, werkte ik voor een platenmaatschappij. De hele dag plaatjes luisteren, daar verdiende ik geld mee. En met dat geld ben ik op reis gegaan. En ik heb een oude auto gekocht en ik ben gestart vanuit Nederland. Maar waarom speciaal Afrika? Ik werkte als scholier bij de Wereldwinkel. Ik weet niet of je de concept kent, maar de Wereldwinkel is opgericht in Nederland om fair trade, een voorbode van fair trade te zijn. De groep waarin ik verkeerde, die vond dat de wereldhandel niet eerlijk was. De rijken worden rijker en de armen worden armer. En daar hadden ze een Wereldwinkel opgericht. En dat is een landelijke organisatie geworden. Die dus koffie uit Ecuador en koffie uit Argentinië en wijn uit Chili verkocht. Waarbij ingekocht werd bij de boeren en niet bij de groothandelaren. En daar was ik lid van geworden. En ik zat in die winkel. En er kwam ook heel veel uit Afrika. En daar had in de tijd de strijd tegen de apartheid. Ik was daar heel erg in geïnteresseerd. Dan praat ik over de jaren 80. Ik wilde naar Afrika en ik wilde uiteindelijk naar Zuid-Afrika. Ik wilde de apartheid met eigen ogen zien. En dat is gelukt. Ik ben uiteindelijk ook afgestudeerd als antropoloog in Zuidelijk Afrika. Zuid-Afrika, als je daarom denkt, dan denk je aan discriminatie en zo. Ja. De blanke en de zwarte. Nou, het verschil met Zuid-Afrika en de rest van de wereld, is dat discriminatie in Zuid-Afrika in wetten was gegoten. Ja. Want discriminatie en racisme bestaat overal. Bijvoorbeeld in Engelstalige Afrika is gekoloniseerd door Engelsen, Fransen, een beetje Portugees en een heel klein beetje Spaans. En de Belgen, hun koning Leopold, heeft zelf
de boel gekoloniseerd. Dat is Congo, toch? Ja, Congo, inderdaad. Angola is... Angola is Portugees en Mozambique is Portugees. Sao Tomé is Frans. West-Afrika is voornamelijk Frans, op Guinea-Bissau. Dat is weer Portugees. En dan de oostelijke gedeelte, dat is voornamelijk Engels. En het verschil tussen Franse en Engelse kolonisatie is dat de Engelse kolonisator die zegt divide and rule. We gaan de boel verdelen en uit elkaar halen en dan kunnen we regeren. En de Fransen zeggen, jij wordt Fransman. Dat is het kardinale verschil tussen de twee koloniale types. En als je dus in Engelstalig koloniaal Afrika kwam, dan was je als witte mens was je de baas. Ik werd ook overal baas genoemd. Ik vond het heel gek, want ik zei wel zeggen, maar ik heb toch helemaal geen arbeidscontract met jou. Maar nee, baas, Bwana in Bantu-talen. Dat vind je in West-Afrika niet. In West-Afrika is altijd gezegd, de Fransen hebben altijd gezegd, jij moet Frans worden. Dus ja, de kolonisatie is verschillend ervaren, maar in alle societies vind je discriminatie. Voor mij is Curaçao, toen ik naar Curaçao kwam, was een hele interessante move, omdat ik in Afrika niet werd gezien als kolonisator. Ik was wel wit, maar ik was geen Engelsman en ik was geen Frans. Dus ik voelde me als een bezoeker die wel vanwege de huidskleur baas werd genoemd. Curaçao was de eerste keer dat ik in een setting kwam waar tegen mij werd gezegd, maar jij bent de kolonisator. Ik heb daar veel... Wat denk je, als we in dat context gaan denken, in Nederland, was het verdeel en heers, denk je? Kijk, de Nederlanders... De Nederlanders hebben eigenlijk geen koloniale rol gespeeld in Zuid-Afrika. Wat de Nederlanders hebben gedaan, ze hebben handelsposten opgericht. En die handelsposten bestonden zo lang dat de bewoners van die handelsposten zich niet meer Nederlands of Frans of Engels voelden, maar Zuid-Afrikaans. En toen de binnenlanden zijn ingetrokken, ze noemden zichzelf de boeren, de afstammeling van de Nederlanders. Maar Nederland heeft zelf nooit een koloniale rol gespeeld in Zuid-Afrika. Maar toch hebben ze de taal een beetje achtergelaten, toch? Is het Zuid-Afrikaans? Ja, ons kan een beetje Afrikaans gezels. Ik kan bij je goed praten, hoor. Oh. Ja, want ik heb daar gezeten. Dus de taal is zo dicht bij het Nederlands dat het makkelijk te leren is. Het is meer Nederlands dan Engels? Of, het is ook een eigen taal, net als het Fries en het Papiaments. Maar het is meer Nederlands dan dat het Engels is. Maar als ik zeg, jij moet niet worry niet. Dat is gewoon Engels en Afrikaans door elkaar. Je moet je niet ongerust maken. Maar als we teruggaan naar discriminatie en racisme. Het feit dat het in Zuid-Afrika in wetten is gegoten, maakt natuurlijk dat de staat discrimineert op voor haar legale gronden. En de gevolgen daarvan zijn natuurlijk niet te overzien. En dat hebben we gezien in Zuid-Afrika. Het is goed dat het daar weg is. Wat er voor teruggekomen is, dat is natuurlijk ook niet de heilstaat. Maar de apartheid was een verschrikkelijke tijd. Ik ben een paar keer gearresteerd in Zuid-Afrika, omdat ik foto's maakte. En in die tijd was het, als je foto's maakte, dan ben je dus tegen de staat. Gewoon foto's maken? Kijk, als ik foto's van jou maak hier voor het kantoor, dan is dat geen probleem. Maar als ik foto's maak van busstations, ik moet niet vergeten, in die tijd was er gewelddadig verzet van het ANC tegen de witte regering van Johannesburg. Op Pretoria, moet ik zeggen. En dan, als je iemand ziet fotograferen, een busstation of een belangrijk regeringsgebouw, in een staat die zo om geweld is opgezet, racisme en discriminatie, dan is men wantrouwig tegenover alles wat je doet. En ik ben een Nederlander. In die tijd, ik weet niet of je dat nog kan herinneren, in Pretoria is een Nederlandse antropoloog, Klaas de Jonge, aangehouden omdat hij bommen zou hebben geplaatst. Toevallig, weet ik. Dat weet je. Dat een lichtje branden. Dat was in de tijd dat ik ook daar zat. En Klaas de Jonge was een antropoloog. En ik was ook een antropoloog. Dus ik heb daar op zich veel last van gehad, omdat ik gearresteerd werd en men mij verdacht van terroristische activiteiten. Ik laat in het midden of dat zo is, maar ik heb nooit bommen geplaatst, want ik ben niet een persoon die bommen plaatst. Dus, maar goed, interessante tijd voor mij, absoluut. Wanneer ben je echt antropologie gaan studeren?
Dat was na mijn eerste keer Zuid-Afrika. Dat van Klaas de Jonge, dat is in 1986 geweest. Ik ben in 1984 ben ik antropologie gaan studeren. In Nederland. In Nederland, ja. Aan de Utrechtse Universiteit. En de Utrechtse Universiteit is gericht op Latijns-Amerika. Vooral Colombia, Costa Rica. En ik heb vanaf het begin gezegd toen ik binnenkwam, ik studeer hier wel, maar ik wil in Afrika afstuderen. En sterker nog, ik wil in Zuid-Afrika afstuderen. En dat was eigenlijk niet mogelijk, want er was een academische boycott in Europa en in Nederland tegen Zuid-Afrika. Maar het is mij gelukt. Ik ben toch onder bepaalde omstandigheden het land binnengekomen en heb daar mijn studie kunnen doen. Kun je iets vertellen over antropologie, zoals de kijker kan begrijpen wat antropologie is? Ze horen vaak over antropologia, antropologo. Maar wat is dat? Nou, ik zal het wat plastisch doen, als het mag. Je weet wat een socioloog is. Ja. Een socioloog is iemand die de kenmerken van een samenleving bestudeert door vragenlijsten te schrijven, langs de deuren te gaan, enquêtes te houden, data te verzamelen, kwantitatieve data. Een antropoloog, en dan geef ik een voorbeeld. Bijvoorbeeld, in Nederland waren er een tijdje lang burgerwachten. Men voelde zich onveilig en toen heeft een socioloog gezegd, ik wil onderzoek doen naar dat veiligheidsgevoel. Dus wat heeft hij gedaan? Die heeft een onderzoek uitgeschreven op papier. Is bij alle deuren langs gegaan van wat vindt u er nou van dat er een burgerwacht is, dat burgers bezorgd zijn enzovoort. Een antropoloog, die wordt lid van de burgerwacht. Dat is het verschil. Een antropoloog doet onderzoek door te participeren. Dus niet vanaf de zijkant als onderzoeker lijsten maken en vragen stellen en wat vindt u, zoals een journalist dat eigenlijk ook doet. Maar als je antropologie en journalist bij elkaar mengt, als journalist word je onderdeel van dat wat je bestudeert. Wat natuurlijk een risico inhoudt dat je je gaat identificeren met waar je mee bezig bent. En hoe kun je dan onafhankelijk afstand houden van je onderwerp? Dat is ook een echt probleem voor antropologen. Maar wij willen als antropologen begrijpen hoe iets in elkaar zit door het zelf mee te maken. Maar op een gegeven moment ben je een journalist geworden. Ja. Heb je ook journalistiek gestudeerd? Ik heb geen journalistiek gestudeerd. Ik heb wel in de tijd dat ik in Afrika begon te werken met heel veel journalisten gewerkt. Maar ik had er eigenlijk in beginsel niet zoveel interesse in. Maar ik merkte wel toen ik uiteindelijk bij Artsen zonder Grenzen ben gaan werken. Ik weet niet of Artsen zonder Grenzen een bekend begrip is, maar... Zeker ook. Ja, ik heb in verschillende Afrikaanse landen... Maar je bent geen arts, toch? Ik ben geen arts, maar als artsen willen werken, dat is hier in het ziekenhuis ook, in Mariadal, dan heb je heel veel andere mensen nodig om dat mogelijk te maken. Want die arts kan niet zoveel, die kan alleen maar snijden. Ik zeg het een beetje als een grapje, maar bij Artsen zonder Grenzen, waar ik uiteindelijk werkte, was ik... Wat deed je precies zo? Ik was aan het eind was ik programmaleider, dus ik zorgde gewoon dat het programma wat Artsen zonder Grenzen uitvoert, bijvoorbeeld voedselprogramma's voor kinderen, hospitaalondersteuningsprogramma, cholera, AIDS, dat zijn allemaal programma's die moeten uitgevoerd worden, maar artsen doen de uitvoer, maar mensen als ik deden de organisatie daarvan. En daarom hebben dat soort organisaties ook van dat soort organisatoren nodig. En ik deed dat onder andere in Ethiopië. Het enige was, dat organiseren is mooi, maar ik zag zoveel en ik ben van nature iemand die graag schrijft. Ik had echt zoiets van, maar ik wil het anders doen. Ik wil niet meer hulp verlenen met het organiseren. Ik wil echt, of ik moet arts worden en ik sta aan de operatietafel, of ik moet erover gaan schrijven. En nou, dat schrijven ging me goed af. Dus toen heb ik besloten om de pen ter hand te nemen. En uiteindelijk heb ik dat pas goed kunnen ontwikkelen in Curaçao. Vergeet niet, de Bonaireaanse en de Curaçaose samenleving geven enorme opportunities voor mensen. Je moet ze alleen wel pakken. Je hebt zeker veel meegemaakt bij die Artsen zonder Grenzen. Ja. Wat is het ergste dat je hebt meegemaakt? Ja, waarom ik even stil ben is omdat ik bedenk, ga ik dit vertellen? Ik heb voornamelijk in oorlogsgebieden gewerkt. De gradatie van wat je ziet is erg. Maar niets is zo erg geweest als de genocide in Rwanda in 1994. Okay.
ik weet niet of je nog weet, maar de genocide in Rwanda is begonnen met het neerstorten van een vliegtuig met de president van Burundi op 6 april 1994. En 2 weken later ben ik met Artsen zonder Grenzen naar Rwanda gegaan, omdat we geluiden hadden gekregen dat mensen ook werden afgeslacht. En dat is massaal gebeurd. Er zijn 1 miljoen mensen, op een bevolking van 6 miljoen, zijn 1 miljoen mensen afgeslacht. En, dus je hebt lijken gezien, gewone mensen. Je gaat een brug over en onder de brug stromen lijken onder je langs. En in de bocht van de rivier puilen ze op. Ja, dat zijn hele vervelende... Ik had een interview met Ernst Wesselius, die was officier van justitie op Bonaire. En die was ook in een missie daar gegaan. En hij vertelde dat ze een kerk binnenkwamen, waren bezaaid met lijken en zo. Ja. Ja, er gebeuren erg cosas graves in de mundo. Zie, en het was het moment dat ik zelf besloot om terug te gaan naar Nederland. Omdat ik, in Rwanda specifiek, je ontdekt op een gegeven moment, ik weet niet of je weet, er is een speelfilm uitgebracht, dat heet Hotel Rwanda. Ja, heb ik gezien. Die film heb ik ik denk in 15 stukjes gezien. Omdat je op een gegeven moment het niet meer kan. Alles wat je associeert is iets wat je uit je verleden meeneemt. En ik kon die film niet meer zien. En daarvoor had ik al het besluit genomen om weer terug te gaan naar Nederland. En dit achter me te laten. Omdat een mens maar zoveel kan bevatten. En ik heb wel van een psycholoog geleerd, blijf niet in het verleden hangen. Zorg dat je nieuwe uitdagingen krijgt. Zorg dat je het een goede plek geeft. Maar Rwanda is nog steeds een heel moeilijk hoofdstuk. Afrika als geheel is moeilijk, hè? Maar Afrika is zo mooi. Ja, mooi, maar toch altijd problemen in het continent. Het wordt nooit rustig daar, hè? Nee, nou is Afrika natuurlijk wel heel groot. Ja. Wat ik altijd het mooiste vind is, er zijn twee landen in Afrika die zijn nooit gekoloniseerd geweest. Dat is... Oh, dat is het. Ja, alle landen zijn gekoloniseerd geweest, behalve Liberia. Liberia is een vrijstaat voor terugkerende Amerikaanse slaven. Tot slaafgemaakte moet je nu zeggen. En Ethiopië. Ethiopië is dan wel in het noorden gekoloniseerd door Italië. Tot aan halverwege de grens de weg naar Addis Ababa. En een groot deel van dat stuk is nu Eritrea geworden. Want Eritrea heeft zich beroepen op het feit dat ze gekoloniseerd waren en dus een apart land zouden mogen worden onder de VN. Ethiopië niet. En ik kwam uit Malawi, voordat ik naar Ethiopië ging. En dan kom ik weer terug naar het Bwana-Baas-verhaal. Als ik in Malawi zei, zullen we het zo doen? Dan zei iedereen, ja baas. En dan ging het mis. En dan zeiden ze, ja dat weten wij ook wel, maar ja, u bent de baas. In Ethiopië, net als trouwens hier in Bonaire en Curaçao, kijkt men eerst naar je papieren. Ben jij een toegevoegde waarde of niet? Ben je geen toegevoegde waarde? Blijf in je land. Ik vind het jammer dat je een journalist bent geworden. Je hebt zoveel kennis om te delen met mensen en zo. Maar dat doe je in je vak natuurlijk wel, hè? Ja, maar toch... Ik lees jouw artikelen niet vaak. Maar zoals het hier vertelt, is het mooi, hè? Het is fantastisch dat je een platform hebt om het verhaal te kunnen vertellen. Ja. En elke journalist, waarschijnlijk jij, jij hebt het gedaan, je schrijft boeken. Ja. Dat is toch de droom van elke journalist, om in ieder geval 1 boek te hebben geschreven. Ik heb nog nooit een boek geschreven, dus er ligt nog een missie te wachten. Dat komt wel, toch? Ja, en mijn vader zei altijd, wie veel verhaalt, wie veel reist, kan veel verhalen. Dus er moet een keer een boek komen. Hoe ben je terechtgekomen op onze eilanden, op Curaçao? Dat heeft met de liefde te maken. Ik heb Heeft liefde ook te maken met antropologie of niet? Nee, eigenlijk niet. Maar ik woonde in Addis Ababa. Okay. En een vriend van mij die zou naar Suriname gaan. Die had een Surinaamse vrouw. En die zei, ga je mee? En toen zei ik van oké, dan reis ik van Addis Ababa naar Amsterdam. En dan van Amsterdam naar Paramaribo. Maar er waren geen vluchten meer.
Dus ze zeiden, hij zei, neem een vliegtuig via Curaçao. En dan kun je vanuit Curaçao overstappen naar Suriname. En dat heb ik geboekt, maar er was een 8 uur overstaptijd op Curaçao, op Hato. En toen zei hij, weet je wat, als je nou op Curaçao bent, ga naar die en die vriendin van mij. En die kan je dan het eiland laten zien. Ik ben nooit meer bij de weg gegaan. Ik heb haar ontmoet en ik ben met haar getrouwd. Ik heb 2 kinderen met haar. Dus niet alleen maar verliefd op die, maar ook op Curaçao. Ook op Curaçao, want ja, Curaçao is ik denk net als Bonaire, het is een hart. We zeggen wel eens Afrika is moeilijk, maar deze eilanden zijn ook moeilijk. Die hebben hun eigen dynamiek. Maar of je houdt ervan, of je loopt ervoor weg. Ik ben van de eilanden gaan houden, ik ben van de mensen gaan houden. En alle stekeligheden van de cactussen en van de supinja, die laten we voor wat het lief is, want het eiland biedt zoveel moois. En als je er dan ook over mag schrijven, dan heb je het mooiste werk wat je kan krijgen. Voor wie ging je werken op Curaçao? Voor welke media? Ik ben eerst voor Radio Hoyer gaan werken. Dus ik ken Helen Hoyer. Helen Hoyer, ja. Die was ook in ons programma. Ja, heeft ze op deze? Nee, op Curaçao. Op Curaçao, Ze ja. wilde dat niet, maar uiteindelijk heeft ze gedaan een mooi interview over haar vader en zo. Dus En als je daar binnenkomt in die radiostudio, het is alsof je, en dat bedoel ik respectvol, als je daar binnenkomt heb je het gevoel dat je in de jaren 50 terug bent. Ja. Met alle platen die daar staan en de oude studio's en de oude apparatuur. Je hebt nog draaiknoppen. Ja. Ik vind dat fantastisch. Ik heb een mooie tijd daar gehad. Dat is bij Radio Hoyer 2 dan? Ja, bij Radio Hoyer 2, want ik sprak toen helemaal geen papiermens. Ja. Overigens heb ik wel de journalistenprijs dat jaar gewonnen. Dus toen ik bij Hoyer ging werken, na een half jaar heeft hoe heette die organisatie toen? Prensa Unie. Ja. Die heeft toen de journalistenprijs uitgeroepen en aan mij gegeven. Ja? Oh, Daarna is die prijs nooit meer uitgereikt, want ja, dat die Makamba kon winnen, dat had niet gemoeten. Maar dus, ja, op Bonaire hadden we ook een Radio Hoyer 3, weet je? Nooit van ja? Nee. Wat nu voor die Bonaire is, dat was Radio Hoyer 3. Ja. Oh, dus het komt uit dezelfde... Ja, hetzelfde Horatio Hoyer, de eigen persoon, die begon ook hier op Bonaire met Radio Hoyer 3. Oh, geweldig. En ik heb ook daar gewerkt, hier, maar ook als correspondent. Dus we zijn collega's van, niet alleen als journalist, maar ook als werkgever. Ja, ik was correspondent op Bonaire. Chaco Castro die deed daar. Chaco, ja. Chaco is nu slecht, hè? Hij heeft, dat heb ik gehoord. Ja, ik heb hem laatst nog een keer gezien en gesproken, maar je kan eigenlijk niet meer met hem praten. Zijn stem is heel slecht. Een aparte figuur, hè? Ja, prachtig. Markant, hè? Markant. Zijn zoon is ook markant, maar op een hele andere manier. Ja. Tony. Ja, Tony Castro, ja. Ik heb goed gekend, Chaco. Dus daar ben je begonnen. Kijk, maar op Curaçao, journalistiek op Curaçao is anders dan in Nederland. Heb je daar een beetje aangepast? Eigenlijk niet, want de prijs die ik kreeg was omdat ik politici onderbrak en de vragen stelde, vond men, die gesteld moeten worden. Maar ik heb natuurlijk wel in dat eerste half jaar gemerkt, dat is een Nederlandse manier van journalistiek bedrijven, daar word je niet gelukkig en oud mee. Dat is iets wat ik toen niet wist, hoor. Nu weet je van ja, we zijn op de eilanden heel dicht bij elkaar. En we komen elkaar straks bij de warehouse weer tegen als we onze boodschappen doen. Dus we moeten anders met elkaar omgaan. In Nederland, als ik een interview doe met iemand, diegene kom ik waarschijnlijk nooit meer tegen. Want die gaat het land in en is klaar. Maar hier komen we elkaar voortdurend tegen. Dus als wij zo direct ruzie krijgen, dan hebben wij allebei een probleem. Omdat we elkaar zo vaak tegenkomen, omdat we elkaar ook nodig hebben. En dat is iets wat natuurlijk in de Caribische context heel belangrijk is. We zijn zo klein dat we elkaar nodig hebben. Vandaar dat ook samenwerken soms wel moeilijk is met elkaar. Want de noodzaak is daar. De ruzies die komen vanzelf. Je hebt toch ruzie gehad op Curaçao. Je wil niet weten. Met Ultima Notice, ja. Mijn eerste spraakmakende case, ik weet niet of je dat nog weet, dat is Marveline Wiels. In 2013. Ja, dat herinner ik me. Nou, om heel kort te zijn, zij was
na de moord op Helmin Wiels stond zij de volgende dag al op Hato. En zij werd daarna gevolmachtigd minister in Nederland. Naar mijn stellige oordeel is daar gesjoemeld met brieven van Helmin Wiels. Er is een brief opgedoken, 24 april 2013, dus 2 weken voor de dood van Helmin Wiels. Waarin Helmin Wiels zou hebben gezegd: Jaime Córdoba moet minister van Sociale Zaken worden, Ivar Asjes moet premier worden en Marveline Wiels, mijn zus. Maar iedereen weet dat Marveline en Helmin geen band met elkaar hadden. Ze hadden ruzie met elkaar. Afijn, ik heb onderzoek gedaan naar het feit dat zij claimde dat ze meer was dan wie ze was. Als ik dat onderzoek nu zou moeten doen, zou ik het anders doen. Want ik heb nooit rekening gehouden in 2013 dat als je over mensen praat, dat het persoonlijk wordt. Ik had altijd gedacht, ja, ik doe gewoon een onderzoek en ik publiceer. Maar hier op de Cariben is alles persoonlijk. Ja. En ik heb er veel lof door gekregen, maar ik heb er ook heel veel last van gehad. Bedreigingen. Ja, echt met de dood bedreigd? Met de dood bedreigd. Door in de tijd dat Schotten opkwam, dat was nog voor de moord van Wiels. Ik ben wel het partijgebouw de Serre aan de Lindenbergweg wel uitgeslagen, letterlijk. Omdat men mij niet wilde hebben. Ik heb bij een demonstratie in die tijd van Schotten en de overname van de premierszetel door Schotten, het Golpe di Estado, heb ik wel voor mijn leven moeten rennen. Op het Wilhelminaplein wegwezen. Dat mensen mij loodsten en weg, je moet nu weg. Omdat je kritisch bent, kritisch schrijft. Je bent niet bang? Weet je, ik ben soms wel eens bang, maar als ik mij door moet laten leiden, dat klinkt heel stoer als ik dat zeg, maar dan moet ik geen journalist worden. Dus je moet als je keuze maakt om journalist te worden, moet je ook de consequenties daarvan aanvaarden. Dat vind ik ook echt. Anders word ik net zo'n journalist als die we al heel veel kennen, die zich laten leiden door de hand die betaalt. En daarom ben ik blij dat ik een freelance journalist ben. En kijk, ik ben niet in dienst van de NOS, om maar iets te noemen. Dus ik ben onafhankelijk. Maar na de radio hoor je, heb je Nou, een station of een krant gewerkt? Toen ik bij Radio Hooien werkte, ik ga het je eerlijk zeggen, toen kreeg ik een arbeidscontract voor 6 dagen. Dat had ik nog nooit meegemaakt, 6 dagen. 6 dagen moest ik werken. En daar verdiende ik toen, en dat was 2008, verdiende ik toen 2250 gulden voor. Waarvan 250 gulden autokosten. Dus mijn salaris was 2000 gulden. Wat is dat, $1200? Ik weet niet of je weet, maar daar kan ik niet van leven. Dus ik had al heel snel zoiets van, oké, Radio Helen geeft mij de mogelijkheid om op Curaçao de journalistiek in te komen. Maar als ik wil overleven, dan moet ik andere broodheren vinden. En toen bestond de Wereldomroep nog. En op 12 maart 2008, ik denk dat dat de eerste demonstratie was van de See No-campagne op het Wilhelminaplein. Toen kwam ik de Wereldomroepvertegenwoordiger, de journalist, tegen René Roodheuvel. En toen dacht ik moet zijn baan. Want dan word ik betaald met euro's. Goed betaald. En goed betaald. En dat is de enige manier waarop ik kan overleven. En ik heb dat uitgestippeld. Ik ben naar René toegestapt. Ik zeg, hoe lang ben jij hier nog? Ik heb natuurlijk wel wat aardiger gedaan dan ik het nu zeg. Maar hoe lang ben je hier nog? Hij zei nog 2 jaar. Ik zeg, ik wil jouw baan. Over 2 jaar. Nou, dat is gelukt. Dus uiteindelijk heb ik de Wereldomroep gedaan. De Wereldomroep had een deal met de NOS. Dus zo ben ik de NOS binnengerold. En nu kan ik overleven als journalist en kan ik meer doen dan alleen maar persberichtjes vertalen, doordat ik in euro's betaald word. En ik geef wel, het is meteen een kritiekpunt op de journalistiek van onze eilanden. Er is te weinig geld en er is te veel media. En ik kan me voorstellen dat... Hoe kan je dat oplossen? Je kan niet zeggen, ja, vigilante of extra, jullie moeten weg. Nee, je kunt natuurlijk wel zorgen dat we mediaopleidingen verzorgen. En als krant binnen een CAO, of binnen een Nederlandse Vereniging voor Journalistiek, maar dan een Caribische Vereniging voor Journalistiek,
eisen dat iemand die mediaopleiding heeft gevolgd om dit vak in te rollen. Niet voor de oude, want de oude mogen gewoon werken. Wij kunnen nog steeds blijven werken. Maar voor de nieuwe mensen, je moet tenminste die mediaopleiding hebben gevolgd. En dan zou je, dat is mijn droom altijd, een CAO moeten kunnen afspreken. Waarop je de lonen vastlegt. Want het probleem is niet de journalistiek, het probleem is de media-eigenaar. De media-eigenaar, met zijn commerciële en zijn politieke belangen, bepaalt het salaris van de journalist. En als daar geen kwaliteitseisen aan worden gesteld, dan kun je toch iedereen van straat pikken. Als hij maar produceert. Als hij maar audio produceert of beeld produceert. Dus we moeten daar volgens mij met een beroepsgroep en met een CAO dat salarisniveau omhoog krijgen. Zodat de media-eigenaar zegt, ja, maar voor 4000 gulden of $4000 ga ik niet iemand van straat pikken. Dan wil ik ook echt iemand hebben die opgeleid is. Of dat de oplossing is, ik weet het niet. Maar ik denk dat we ons vak serieuzer moeten nemen. En onze beloning ook. Want ik weet niet hoe dat voor Bonaire is, maar ik neem aan dat je geen vetpot hebt als journalist op deze eilanden. Oh, hoe vind je het niveau van de pers op Curaçao? Want daar werk je, dat is je werkplek. Dat is een moeilijke vraag, Boy, om te beantwoorden. Want allereerst heb ik respect voor mijn collega's. Ik weet onder welke omstandigheden zij moeten produceren. Ik geef je één voorbeeld. Erwin Rafaela, je kent hem misschien wel, hij werkt voor de Nobo. Oh, in mijn programma geweest. Oké. Okay. Hij is een buitengewoon scherpe journalist. Ja. Alleen, hij werkt voor de Nobo en in de Nobo mag hij niet alles doen. Dus hij wordt teruggefloten door zijn media-eigenaar. Carlos Dantje. Precies. Bovendien verdient hij te weinig. Dus hij moet heel veel andere dingen doen om rond te kunnen komen. Hoe kun je onafhankelijkheid van iemand verlangen als hij met het geld wat hij verdient niet rond kan komen? Want je moet zoeken naar bronnen van inkomsten. Want uiteindelijk is het wel leuk, die journalistiek, maar je moet aan het eind van de dag wel brood op tafel hebben. En ik denk dat dat ons probleem is op alle eilanden. Dat het te weinig verdient. Dat we te veel banen moeten hebben om rond te komen. Dat we daardoor niet altijd onafhankelijk zijn. En dat is nou juist wat we nodig hebben op de eilanden. Onafhankelijk, omdat we zo klein zijn. Ik vraag me af, dit punt dat mensen dik. Met dat zit in ja, goed, die Hollanda, dat ben ik goed leer, daar komen de mensen met nee, ja, zo moet het niveau van de pers op deze eilanden zijn. Zij weten het beter. Nou, heb je daar ooit over nagedacht? Kijk, eigenlijk is het nog simpeler dan je het voorstelt. Nederland heeft geld. En met geld kun je heel veel slechte dingen doen, maar je kan er ook heel veel goede dingen mee doen. En het feit dat er... wij hebben de afgelopen dagen een item gemaakt voor de NOS... Ja. Over het Greenpeace-rapport Klimaatverandering op Bonaire. Ik ga je de rekensom geven. Ik kom aan het eind van de week 2 minuten op televisie. Daarvoor ben ik vanuit Curaçao met een cameravrouw gevlogen. We hebben 4 dagen zijn we verbleven. Een goede cameravrouw, hè? En een goede cameravrouw, dus die kost ook nog wat. Met goede apparatuur, met verblijf, met een auto, met een vlucht. Zo'n item kost $1000. Ja. En het is maar 2 minuten. En 2 kopjes koffie extra bij je boetin toe. We zijn goed behandeld. Ja. Maar boy, dat kunnen wij ons op de eilanden niet veroorloven. Ik heb een tijdje voor Mavis gewerkt, met haar nieuwe televisiestation. Ja, Los País. En toen zei ze tegen mij, ik wil dat jij precies dezelfde items maakt als bij de NOS. En de allereerste werkdag zegt ze, je hebt maar 2 minuten. Ik zeg, ja, ik kan niet meer maken. 2 minuten per dag kan ik maken. Op de manier. Ja. Want dat is het verschil tussen... En je mag me corrigeren als je daar anders over denkt, hoor. Maar de journalistiek voor Nederlandse broodheer en ook voor Amerikaanse, want ik werk ook voor Amerikaanse media, die is erop gericht dat de journalist het verhaal vertelt. En niet de politicus. En niet de deskundige. En dat betekent dat je niet de microfoon voor iemand kan houden en iemand 5 minuten kan laten praten. Dan is het niet meer het verhaal van de journalist, dan is het verhaal van de politicus. Die overigens dan ook vrij baan krijgt om te zeggen wat hij of zij wil zeggen.
Dus ik heb de voorkeur voor de Nederlandse manier. Maar ja, als ik voor 2 minuten televisie $8.000 moet neerleggen, dan snap ik wel dat we dat niet kunnen maken op de eilanden. We moeten dus creatief zijn om het op een andere manier te doen. En soms lukt die creativiteit heel goed. En krijg je mooie televisie. En heel soms is dat ook niet zo. Ja, kijk, ik kijk elke ochtend, 6 uur, NPO 1, dan heb je ook regionaal nieuws. Dat is volgens mij makkelijker te maken, die items. En het zijn items die wij hier ook tegenkomen. Kijk, alles wat gebeurt in die dorpen, in die gemeentes in Nederland. Dus, het is toch eigenlijk heel raar dat Bonaire, Saba en Sint-Eustatius niet bij het regionieuws zitten. Want we zijn een onderdeel van het Nederlands staatsbestel. Dat moet jij komen doen, hè? Nou, ik zeg als verdiener, zeg ik natuurlijk ja. Maar nee, even serieus. De eilanden, en dat zien we ook met het klimaatitem wat we net hebben gedraaid. De eilanden lopen op een hele andere manier in het Nederlands staatsbestel dan alle andere gemeenten. En dat hebben we wettelijk gezien ook zo geregeld. Ik denk dat Bonaire dat nooit heeft gewild. En dat de problemen die we hebben met Nederland, en dan praat ik even puur over Bonaire. We zijn als Bonaire, als gemeente van Nederland, op een verkeerde manier begonnen. Ook omdat Nederland zich nooit beseft heeft, wat betekent het nou als je een gemeente van 8.000, 9.000 kilometer verderop binnen je staatsbestel zet. Het feit alleen al dat jullie in de eerste jaren geen Eerste Kamer konden kiezen, is daar al, dat heeft men helemaal niet bedacht. Totdat dat duidelijk werd. Het bestaansminimum, wat in Nederland wel geldt. Kijk, Nederlanders zeggen allemaal, dat is ingewikkeld om dat te doen met de parameters van Bonaire. Dat is natuurlijk bullshit, want Bonaire is 20.000 mensen. Kan je dat niet regelen? Dat gaat niet over kunnen, dat gaat over willen. En ik denk dat Nederland zich nu, 12 jaar na 10-10-10, langzamerhand beseft, oké, als het dan onderdeel is van ons staatsbestel, dan heeft dat bepaalde verantwoordelijkheden en gevolgen. En dan... Nou, daarom hebben ze het misschien altijd over een bijzondere gemeente. Daar kan je een beetje achter schuilen, toch? Ja. Nou ja, het blijft natuurlijk bijzonder als je ver weg ligt. Ja. Maar als je het hebt over pensioenen, minimumlonen, werkgelegenheid, gezondheid, honger en ondervoeding, dan ben je niet bijzonder, dan ben je gewoon onderdeel van het Nederlands staatsbestel. En de verantwoordelijkheid moet daarvoor uit Den Haag komen voor een groot deel, is mijn opinie. Dick, we hebben nog 2 minuten. Wat zijn je plannen? Blijven op Curaçao of ga je terug naar Nederland? Nunca más. Nunca más. Nee. Wat weer een Judy Curaçao? Mita quera, mita Judy Curaçao. Mita stima Curaçao. Mita gravo zie ik erbij komen een kamba of nog. Dat gaat nooit weg. Kijk. Die stempel. Ja, dat gaat niet weg, want kijk, ik zie alleen maar het witte puntje van mijn neus, maar jullie zien mij helemaal. Ja. En mijn gedrag is geworteld in de Nederlandse samenleving. Hoezeer ik ook vercaribiseerd word, die wortels raak ik niet kwijt. De manier van denken raak ik niet kwijt. Mas que se o papiamento bastante, não aceitável mais, toch? Pero met de papiamento den kaya, na hora met bij shop, hora met bij sportclub of outro lugar, met de papiamento. Mi nunca papia holandês. Pero hora met de scrivi tocante politico of ja, onderwerpen en sociedad en samenleving. Ja, ta un tiki mas difícil. Mita bira un tiki leo, biel. Quando everything? 60, bijna 60. Ja. Okay. Nós no tempo não permitimos para papi mesmo tiki de ver que vai COVID na Sint-Eustatius, essa é a notícia grande riba nós. Ja. Is dat dan? Vai helemaal niet? Ik was bang en ik ben bijna dood gegaan. Maar dankzij mijn omgeving en het feit dat ik gevaccineerd was, toch wel gekregen, denk ik dat ik het overleefd heb. Maar wat ik me wel beseft heb, als journalist ook, niemand weet hoe COVID beleefd wordt. En ik had echt de indruk, dat verhaal moet ik kunnen vertellen. Terwijl ik op de intensive care lag.
Nou, ik heb niks zelf geschreven. Ik heb een vriend van mij gehad in Nederland, die op Curaçao jaren heeft gewoond. En ik heb met hem aan de telefoon gezeten en hij heeft alles opgeschreven. En dat verhaal heb ik gedeeld met de rest van de wereld. Dat heeft me overigens wel heel veel geld gekost. Want de verzekering kwam erachter dat ik aan het werk was. En in mijn verzekering stond, als u werkt, krijgt u de zaak niet vergoed. Je hebt het gewoon verteld, toch? Ja, maar men kwam erachter dat ik voor werk was en ik heb geen cent gekregen. Maar gelukkig heeft de SVB in Curaçao mij heel erg geholpen. En heb ik uiteindelijk niet te veel schade eraan overgehouden. Maar belangrijker is dat ik heb geprobeerd, vind ik tenminste, dat ik heb geprobeerd om een beetje een indruk te geven hoe het is om COVID te krijgen. En ik moet je zeggen, ik hoop dat ik het nooit meer krijg, want het is zwaar. Maar je kunt het overleven. Dank je. Deve para dat ding in ons programma e nós vamos topar em futuro. Qualquer outro projeto. Ja, hoop je outro projecto. Dank je. Nós começamos a ver o programa aqui com o Dave Dreyer, periodista.